Het oude stiel leidt er nog in een hoekje. In 2 jaar is er een soort werk verzetten. Nou, toen we hem hier binnenkregen, toen was je ziet het wel, het oude gedeelte, dat zit tot hier. En daarboven is alles nieuw. Er zit een andere steven voor. En er zat een andere kop voor. Het is een visserschip geweest. Daar zat een puntige kop voor. Die hebben ze eraf gehaald om hem weer in de oorspronkelijke staat te krijgen. Die kop hadden ze ervoor gezet dat hij niet zo erg stampt in de golven, om het zo maar te zeggen. En 1,5 meter langer, dus meer laadvermogen. En alles is er nu af en we hebben hem nu weer helemaal origineel opgebouwd. Geklonken ook. Niet gelast, maar geklonken. 58 mensen hebben hier werkondervinding op dien. 20 mensen hebben een baan voen en een soort oren weten nou beter wat zij kennen. Ik denk dat dit voor deze mensen is dat gewoon een unieke kans. Want ja, je krijgt, er zit geen druk achter, laat ik het zo zeggen. Dat is eigenlijk mooi. En in het bedrijfsleven krijgen de mensen wel een kans, maar daar zit altijd druk achter. Dat is natuurlijk logisch. Ik bedoel, dan zijn het goedkope krachten en die kunnen dan 2 maanden krijgen ze een proeftijd. En daarna, ja, zo gaat dat. En dat is hier niet het geval. Onderwilst leidt er al een nijbeurtskip klaar, zodat dit project een vervolg krijgen kan.